De laatste test voor Roda voor het nieuwe seizoen. Op bezoek bij Jong PSV. Roda zoekt nog naar een nieuwe eerste keeper. Rodi de Boer staat nu nog onder de lat. En die heeft al snel een uitstekende save in huis. Roda zag Dylan Vente vertrekken. Daarom weer belofte Saidou Bangura in de punt van de aanval. Hij wordt neergelegd en het cadeautje wordt uitgepakt door Walid Ulcik vanaf 11 meter. Na een kwartier daardoor 0-1 voor Roda. PSV-doelman Peersman gepasseerd. En Roda gaat door met bij Vlagen fris aanvalsspel. Het is de nieuweling Enrique Peña Zauner. Maakt even kennis. Hij schiet hem binnen. Via de onderkant van de lat. De treffer van de Duitse Venezolaan. Loopzuiver binnengeschoten. 0-2 voor Roda na een half uur voetbal. Jonge PSV probeert dan iets terug te doen. Maar weer is daar de Boer. Die maakt een sterke indruk met deze kadachtige redding. En dan kan Roda zelf weer verder. Nog altijd in de eerste helft met Van der Heijden die indribbelt. De bal geeft aan de captain, de nieuwe captain Congolo. En daar is het kind van Blijerheide, Saidou Bangura. De spits van de belofte. Wederom trefzeker, net als een week geleden tegen KV Oostende. Hij kandideert zich voor een basisplaats bij de start van het seizoen. Wanneer Roda het over een week opneemt tegen Helmond Sport. Jong PSV begint dan ook aan de keukenkampioen-divisie. In de eerste helft nog doet die ploeg wel iets terug. Deze treffer van spits Jason van Duiven heeft ook Rodi de Boer geen antwoord op. En dan is het 1-3 nog voor het rustsignaal. Jong PSV waar ook Limburger Iggy Hoebe in de basisopstelling begon. De vleugelaanvaller uit Bocholt. Die nog in de opleiding van Roda speelde. Na rust een stuk minder doelpunten. Wel weer de reddingen van Rodi de Boer. Want ook deze kans wordt door hem onschadelijk gemaakt. Op het terrein waar Roda in de laatste maanden van het vorige seizoen nog met 5-1 verloor. Ziet het er nu een stuk beter uit bij de ploeg van de nieuwe trainer Bas Sibum. Nog een kans voor Jong PSV in die tweede helft. Maar weer is daar de Boer. Met de handen voorkomt hij nog een aansluitingstreffer. En zo eindigt het in 1-3 en kan Roda terugkijken op een geslaagde generale repetitie.